Hey jongens, welkom. Samen met zo'n 100 andere schatzoekers is Rijn vandaag naar Muntendam gekomen. Om op zoek te gaan naar mooie schatten. Nou, we gaan beginnen. Met een metaaldetector probeert hij in de grond muntjes en andere voorwerpen te vinden. Van soms wel honderden jaren oud. En als hij zo gaat piepen, wat hoop je dan? Ja, dat het iets leuks is natuurlijk. Maar ja, daar moet je geduld voor hebben, want meestal is het gewoon rommel. Maar soms zit er een keer wat tussen. 9 van de 10 keer is het niks. Ja, en ook vandaag is er veel... rommel. Weer rommel. Jammer, jammer, jammer. Weer rommel. Rijn is het gewend. Hij is soms wel 5 uur per dag bezig met schatzoeken. Dan hoopt hij dat zijn metaaldetector dit geluid maakt. Ja, een muntje. De eerste munt. Het is een Belgische munt. Dit noemen ze een Belgische Leopold. Dus nou ja, dit is wel een leuke vondst. Komt uit 18, nou ja, misschien 50. Dus nou ja, het is redelijk oud. En juist dat vindt Rijn zo leuk aan het zoeken. Zelf persoonlijk vind ik munten wel het leukste, omdat dat echt persoonlijk iets is. Want dat heeft iemand echt gehad. Dat vind ik wel leuk. Zo'n 2 jaar geleden begon Rijn met zijn hobby. Met zijn metaaldetector reist hij het hele land af, vooral langs boerenakkers. Honderden jaren geleden werd daar vaak vuilnis gedumpt en daarom kun je daar nu nog steeds echte schatten vinden. Oh, volgens mij is het een heel oude gesp. Inmiddels heeft Rijn zoveel gevonden dat hij thuis een vitrine vol met spullen heeft. Dit zijn zilveren voorwerpen, knoopjes en zoveel munten heb ik dus al. Vandaag hoopt hij daar weer wat moois aan toe te voegen, net als de andere kinderen die ook zoeken. Want ook zij hebben al vaker bijzondere vondsten gedaan. Ik heb een zilveren ring gevonden. Een trouwring. Nu in deze jaar heb ik nu al 2 gouden ringen gevonden. 4 zilveren munten en ja, nog wat andere, nog meer, veel meer andere duiten en zo. Voor Rijn was het hoogtepunt een echte gouden munt. Nou ja, we stonden met z'n allen even te praten en ik had nog een piep en ik graaf en nou ja, toen had ik een gouden munt vast. En toen, nou ja, dat vond iedereen ook wel bijzonder natuurlijk. Oh mijn god. Ik wil hem, denk ik, later dat ik wat ouder ben, wil ik hem misschien verkopen voor rijbewijs en auto en zulke soort dingen. Vandaag helaas geen gouden munt, maar wel een hoop andere muntjes en een paardje. Het is een soort van loden speelgoed waar ze vroeger gewoon mee speelden. Nu speel je met een Barbiepop en toen met een paardje. Ook dit gaat mee naar huis in de vitrinekast. Ja, mooi natuurlijk. Heb ik weer wat voor mijn verzameling.